Stinken van voren, stinken van achter. Eerst met de solo. Ja, dat is een speciaal inhuur voor de solo. Ik weet niet wie je hebt, maar je hebt hem van Mozes. Wie is er klaar met de solo? Nu, maar het is klaar. Oké, we gaan proberen. Shit, man! Zweden we boven! Kom door de orgasme! Door de orgasme! Zweden we boven! Van de vieze zwaar! Nog één keer met z'n allen, nog één keer!